chapter with horses that completed the abbreviated examination. Voor zowel nieuwbouw als renovatie. Al Raco. These are older horses who got approved in the shorter traject for examination because of their ability in the sport, considered as Studbook Stallion and recently approved. And we are looking at Martsen 521, Sport Elite Stallion, bred by Star King and in ownership of the family Okkema, sired by Dries 421, coming from an Abe 346 mare. And he came in through the short inspection in 2021. This stallion is a very successful sport stallion, and that's why he came into the picture for Studbook Stallion. And Martsen has performed excellent with Harmina Holwerda in the small tour dressage, and also performed in the harness for show driving. This horse has a walk with a very good rhythm and an active and powerful trot with a beautiful canter. And also very interesting is that he's coming from a very relative small stem 94, and this gives him a kinship rate of 17.1%. And combine this with his racial type and excellent character, he is delivering the complete package for an approved Studbook Stallion. His first foals have very noble heads, long necks, and a lot of racial type. A good walk and a powerful trot. And Martsen 521 is at stud at Stal de Mersken. You can find more information on these two stallions on page 136 of your catalog. Sport Elite dubbel A, 12 jaar, Martsen 521.
Publiek aangeboden door Al-Racco. Hij stelt vandaag onder het zadel al gezien nu in de lange lijnen. Jeroen, weg 3-5, Sport Elite. And you have seen this horse already, but here he is again. Jeroen 535. 13-year-old Sport Elite Stallion, bred by the family Akenpol and in ownership of the family Spaan and Baron. Sired by Anders 451 out of a mother of Volkert 5353. And this horse is an international Grand Prix stallion, and that's one of the reasons why he got approved in the short inspection based on his results in the sport. He became 4th in the World Cup Grand Prix and 5th in the Grand Prix Special in Samarin. He is giving excellent high scores in several Grand Prix competitions. And the grandfather of this horse, Adel 357, was the first Frisian Studbook Stallion that reached the level of Grand Prix and actually won the Grand Prix Special as well. And with that, Jeroen is the 3rd generation of Grand Prix stallions in his line. And he also has a kinship rate that is quite low with 16.95%. Jeroen 535 is at stud at stal Baron Spaan. Goed gekeurd in het najaar van 2023. Kerstfest. Jeroen, weg 3-5. Recently approved as a Studbook Stallion. Aangeboden door Al-Racco. Ze keren terug bij de hengsten. And this chapter is sponsored by Al-Racco. Both horses will return. Dames en heren, deze hengsten worden niet geplaatst.
Ze hebben zich prachtig laten zien aan de lange lijnen. Gaan ze op betalingsvolgorde opstellen. Namens John KFPS wil ik je tekst staan bij de prijsuitreiking. Nanning Lemstra namens... And the prize giving will be done by Hieltje Terpstra en Nanning Lemstra. We willen trouwens even de fokkers in het zonnetje zetten van Jeroen. De eigenaar die zijn er wel. Fokkers helaas niet meer. Peter Spaan, Mark Peter Spaan, Ietje Bro. En misschien dat Jan Brent er ook bij komt. Deze hengst is pas ingeschreven in 2023. And we like to see with these horses the owners. Dankjewel Bert. 2 sportelite hengsten. And the word to Sabine Zwaga. Martse 5-2-1 is een hengst die uitblinkt in Rozenstraat. We're looking at 2 proven successful stallions. Hij behaalt het hoogste in de sport, maar een kind kan hem rijden. We hebben Ela erop zien schitteren. Dus Jeroen ras en karakter. is a horse that performs excellent at the highest level, but even a kid can ride him. En dan Jeroen, 5-3-5. Ja, wat een grote ambassadeur. Then we go to Jeroen 535. Voor ons Friese paard op de internationale koersvelden. Heel mooi dat hij hier aanwezig is en heel erg bedankt voor je ambassadeurschap. Jeroen, And this horse is an ambassador for the dressage sport. We would like to thank him for that. Paul Grijpskerk. Maar de eigenaren Mark Peter Spaan, Ietje Bron worden hier in het zonnetje gezet met bloemen. And flowers for the breeders and owners. In 2023 ingeschreven in het Studbook. Dat is een rubriek op zich, hengsten niet geplaatst, dat is ook niet naar de kampioenskeuring. Maar dat was een prachtige presentatie van deze beide. And these horses are not returning for the championship, but this was a wonderful presentation of horses that just recently got approved based on their performance in the sport. Die support wil geven die ze toekomt. Nou, mooie momenten, hulde daar. Aangereikt op bloem in handen. Al Raaklo sponsor van deze bijzondere rubriek. Martsen 5-2-1, Jeroen 5-3-5. Gaan nog één eerder ronde lopen. A lap of honor for these 2 stallions, Martsen 5-1 and Jeroen 5-3-5. Mooi. Max aan de laatste. Jeroen Achter. Dan zien we nog een keer Jeroen 5-3-5. Zo. Achter, ik vraag me af, hoe hou je vol 3 dagen topsport ook voor jullie, al die hengsten? And a question for Aag Okkema. How do you keep up 3 days full of horses? Ik denk dat we met z'n allen heel erg trots mogen zijn op het Friese paard. En die andere linie die dat paard... The word is to Aag Okkema, telling us we should all be so proud on the Frisian horse. Maar het Friese paard, dat merk je alles. Dat zijn gisteren in de show. Dat zie je nu. And what you can see in the show and today here, how loved these horses are.
Daar komen nog een paar meer mensen in de baan. Maar hier staat de man die een mooi verhaal gaat houden. Dames en heren, het woord aan Richard Vlier. And we're giving word to Richard Vlier. Dames en heren, wat is het een plezier om hier te mogen staan. And it's an honor to be here. Wordt de opvolger van Nane 492. And we are here now to decide who is going to follow up Nane. Mijn naam is, zoals eerder gezegd, Richard Vlier. En ik heb dit jaar samen mogen studeren met Mirella van Leeuwen en Sieske van Oosterbaan van Pesky. Niet eerder stonden er maar Richard Vlier is one of the judges this year, together with Mirella van Leeuwen en Sietske Oosterbaan. Zelfs de top 3 zou wel lastig kiezen zijn. We hebben het immers over de And this year everybody could vote for Horse of the Year and choosing for 5 horses. Maar liefst 5 keer Jurre 495. We're talking about stallion Johannes 484, 5 times champion, and Jurre 495, who together performed so well in the last few years. And what do you think about the horse Johnny Cash? Thanks to the Mexicans, presented himself on the Pan American Games. And then we go to the mares, Weeltje A. And even on a high age, he's still performing so well and giving good offspring. And then the mare Berber Brabantshof, 2 times champion for the mares. But the audience, all of you, were able to vote, and you have spoken clearly. En daarmee is de uitslag wie paard van het jaar 2023 wordt. And we know who is the champion of 2023, Horse of the Year, a star percentage of 67% in the mares. He is sport and elite in 3 disciplines, and he delivered 4 model daughters. Van Brabantshof, Koba van de Hanenbos, Amarins van Lapinenburg en Amalia van Heemstede. En daarnaast heeft hij al 21. And next to that, he also has 21 crown daughters. Daarbij heeft hij met Ouwert 5-1-4. And he also has 2 sons approved, Auwert 451 and Fouke 520. You understand? Johannes 484, Horse of the Year 2023. Daar is hij, dames en heren. Johannes 484, Marjan en Studbook en bijvragen. En de vakker Johannes Bakker. Want dit is het moment. Nog 1 keer met z'n allen. Maar allemaal duiden voor Johannes. There he is, Johannes 484, Horse of the Year. Mede-eigenaar Fokker, Klop en Rijn. Jan en Studbook. Fokker van Johannes Bakker. Schoolist zijn ze er allemaal. Hendrik Postma, waarnemend voorzitter van de Inviting in the breeder of this horse and the other owner. Prachtige lint, roodwitblauw bij Johannes 484. 3 keer erbij. Dit is gewoon mogelijk 1 aan Jimtje binnenkomen hoor. We zijn er bijzonder trots op dat Arno Bok, commissaris van de Koning in Friesland, het meisje uit te reiken. Er zit ook een waardebon aan vast van €1000 voor de provincie. Arno Bok, commissaris van de Koning, hier in ons midden. And the commissionary of the King, Arno Brok, is doing the prize giving. We are very honored to have him here. En familie Okkerma, dames en heren. And there's also a check, €1,000, delivered by the province of Friesland. Nou, bent u nog even rustig. Maar zo dadelijk
Zo dadelijk gaat het dak eraf. De jeugd erbij, kinderlanden, aangeven erbij. Tuurlijk, dit geval mag dat. Vele anderen die geschud worden. Meeste Keuringcommissie. Hendrik Bosma, waarnemend voorzitter van de KPS. En Arno Bok, commissaris van de Koning in de provincie Friesland. Wat een moment. Moment om niet meer te vergeten. And this is a moment we should never forget. Organisatiedeken opgelegd op het paard van het jaar. 1000 euro verdeeld, 500 voor de vlagger, 500 voor de eigenaren. Aangeboden door de provincie. And the check, 1,000 euros, provided by the province of Friesland, will be shared with the breeders and the owners. Prachtige opvolger van Name 492. Nu Johannes hier 84. We hebben een compleet plaatje met de familie vrachtwagen. En dan zo dadelijk het dak eraf, mensen. And in the lap of honor, we are going to hit the roof in reward for the Stallion of the Year. FPS, Hengstukeuring, paard van het jaar 2023. Johannes 484. En dan weet ik zeker dat we nog niet allemaal gaan staan. Ik zei dat nog. And we would like everybody to stand up to reward this horse. Dames en heren, paard van het jaar. En dan heb je nog wel. Kom met z'n allen. Johannes 484. Daar gaan we stop. Ja, heel mooi. Dank aan de provincie, dank aan Arno Bok, commissaris van de Koning. And a thank you to the commissary of the King, Arno Blok. De keuring gaan naar rubriek nummer 6. And we are moving on to the next chapter, chapter 6. Aangeven die op het kort weer ronde. Johannes komt al terug in de kampioenskeuring, dat je dus die gaan we nog wel zien. And you can find chapter 6 in your catalog at page number 130.